Het project aqui nós está eigenlijk bij tour e 6 is een ding nos reino. Antombra nós está zorg para eigenlijk tour in de kuta hasicos periodístico of die eigenlijk kost die conta, dan bisa sini, maar dan ga je chance dan conta e verhaal, historia kunan ke. Então esse é muito importante para tu isla por ganhar chance. Então esse é bij ding forma de artículo, podcast, documentário, rádio, tu forma de conta. Esse é chance para baixar. Eigenlijk tu por participar. Que se você é periodista, você pode participar. Não precisa que se você trabalha 24 horas, como jornalista, você eigenlijk aplicar, então comissão também vai com ideia tá bom se of não, a comissão tá eigenlijk 6 hinde die Isanang e paar hinde voor Holanda, daarbij eigenlijk bij waar ik bom ideia tá bom, ideia tá eigenlijk cosco isla mister. Antombra e outro taco se bonota periodista, anto bota boa ideia, olha lo que vou para citar, vai com ideia na 24 horas ou qualquer outro lugar, pede boa ideia, bisna essa que também ideia, anto eu olho não bisa que bom, se não tá ideia bom, eu não bisa bom aplicar, anto se não aplicar, eu olho também botar a chance de ganhar €7.350 para poder producten. Dat is een subsidiefonds in Nederland dat subsidie geeft aan journalisten binnen het hele Koninkrijk. Dus wij hebben regelingen voor journalisten om projecten te doen, artikelen te maken, boeken te maken, podcasts te maken, fotografie, documentaires, om dat met subsidie uit te voeren. Het belangrijkste is dat je een goed idee hebt voor een journalistiek verhaal. Dus een idee over iets wat uitgezocht moet worden. Een verhaal dat meer aandacht verdient. Een verhaal dat urgent is. Echt een journalistiek idee wat mensen moeten weten. Daarvoor kunnen ze een subsidieaanvraag indienen. Dat gaat via onze website. En ik zou eigenlijk iedereen aanraden die interesse heeft om dat te doen, om morgen naar de bijeenkomst te komen die we organiseren. Que dia essa aqui vai tomar lugar? Já Luna, 20 de abril, 6 horas na Biblioteca Nacional de Aruba. Anto tende bom, 3 de dos periodistas nang lobing ko fundo para nang tradi para nang proyecto. Anto nang debing conta com nang Asia.